De medewerkers zijn in kampen verdeeld. Het personeelsbeleid is grillig. Inschakeling van Hofman bedrijfsrecherche om de gang van de medewerkers te volgen, zegt veel over de relatie tussen Veenstra en het personeel. Er heerst een sfeer van intimidatie en angst. Hij schiet met name ernstig tekort in de omgang met de sponsoren en maakt zich schuldig aan onhoffelijk gedrag. De wijze waarop aan Riemer van der Velde is meegedeeld dat hij niet welkom was op de jaarlijkse scoutingstrip was niet fatsoenlijk. Financiële positie van Sportclub Heerenveen per medio 2013, dus heden, einde boekjaar 2012, is in orde. De vooruitzichten zijn minder florissant. De operationele begroting 2013-2014 toont een verlies van netto circa 4 miljoen. De teruglopende sponsorbijdragen zijn de Achilleshiel van Sportclub Heerenveen. Sportclub Heerenveen onderscheidt zich in zeer negatieve zin van de gemiddelde sponsoropbrengsten in de Eredivisie.